ging als jongetje van 6, 7 jaar al elke dag met de Fram en de DVM naar school toe. Ja, het mooie van een bus is, het is een groot voertuig. En in plaats van dat ik achterin de bus zat, waar het misschien wel gezellig was, dat weet ik niet, zat ik achter de chauffeur. Kijk, een vrachtwagen is ook groot en stoer. Maar ja, dan zit je de hele dag alleen met je kopje koffie. En zat ik mee te kijken hoe die man dat allemaal deed, hoe die aan het sturen en het schakelen was en alle knopjes bediende. Ik denk, ja, dat is het. Dat moet ik ook gaan doen. Ja, en na jaren op de bus gereden te hebben, dacht ik van, dan moet ik eigenlijk zelf zo'n bus hebben. En toen gingen in 2008 de laatste gele bussen uit het streekvervoer weg. En op een kwaaie dinsdag heb ik zo'n ding gekocht. Dan begint het eigenlijk pas echt. Want iedereen kan een bus kopen, maar waar zet je hem neer? En je moet hem repareren als hij stuk gaat en onderhouden als hij nog goed is natuurlijk. Je gaat op zoek naar onderdelen en dan zegt iemand, ja, ik heb die spullen wel, maar er zit nog een bus omheen. Dus als je nou die bus ook nog van me koopt, dan haal je dus de spullen er zelf vanaf. Maar dat wordt dus gevaarlijk, want dan vind je zo'n bus leuk en dan word je er verliefd op. En dan gaat hij niet meer weg. En dan begin je in je eentje maar een museum en dan kom je er al gauw achter dat je dat alleen helemaal niet kunt. Maar al gauw pik je mensen onderweg op die dat ook leuk vinden. En dan heb je vanzelf een hele club om je heen verzameld. En dan word je ook vrienden en dan ga je dat met z'n allen doen. En inmiddels is het uitgegroeid tot de Openbaar Vervoer Collectie Nederland, kortweg OVCN. En telt nu ruim 30 voertuigen. En 25 echte vaste vrijwilligers die wekelijks iets komen doen. Busje komt zo, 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 busje komt zo. Voor mij persoonlijk is het toch de hang naar vroeger. Dat je, wat je als kind leuk vond, dat je dat hier in onze collectie terugvindt. Als ik in een oude bus stap, dan ga ik terug in de tijd. Absoluut. Dan ga ik terug naar 1989, dat ik 's morgens in de blessen op de bus naar school stond te wachten. Daar ga ik zo terug, door de geur en de klank en wat je ziet, ja, daar ga ik zo terug. Het doel van onze verzameling is ook niet om ermee te rijden, al doen we dat natuurlijk wel, want dat is hartstikke leuk. Maar het doel is vooral om het te bewaren. Dat we over 10, 20, 40 jaar nog steeds kunnen laten zien hoe het busvervoer er vroeger uitgezien heeft. En ja, als niemand dat doet, dan moet iemand het doen. Dus dan zijn wij het maar. Voor mijn werk, het is verrassend misschien, maar zit ik ook in de bussen. Ik werk bij een groot openbaar vervoersbedrijf. En daar doe ik van alles. Ik ben jaren chauffeur geweest, controleur, instructeur. Ook nog een poosje monteur. Nou, dat komt nou natuurlijk heel erg goed van pas. Maar ik zit tegenwoordig op het kantoor en regel alle zaken aan de achterkant van het runnen van een busbedrijf. Ja, een lievelingsbus is voor mij heel moeilijk om te benoemen. We hebben in dit museum ruim 30 bussen, variërend van 1954 tot 2010. En ze luisteren mee, dus ik vertel liever niet welke ik de leukste vind, want straks dan horen de anderen het en dan worden ze jaloers.